Swimmers meid ze deze weken haar een allerlaatste slagen door zwembad te koepen in Boetenpost. Takom weken wordt de stop uit het bad lutsen en gaat de sloopkogel door noen. Voor badjuf Boukje Benedictus toch wel even een spannend moment. Zij werkt al zo'n 30 jaar bij de koepen. En in die tijd winnen er genoeg hoogtepunten. Het aqua joggen en het aerobic had ik hier opstart. En toen heb ik een iependag met demonstraties. Ja, en daar kwam ik meer dan 100 man op aan. Dus ja, dat was 93. Dus ja, dat was wel heel modern in die tijd dat we daarmee begonnen. Badjuf Hieke Nauta spant de kroon. Zij werkt al zo'n 40 jaar bij de koepen en wie zelfs nog bij de opening in 1974. De hele eeuw staat haar nog helder voor de geest. Het mooiste moment vond zij de zwemvierdaagse die het houden waard vanwege een lustrum. Toen ran het jaar oer, toen hebben we hele protte meisjes, hele protte deelnemers. En we hebben daar ook een feest van maken. En hier een loterij en een disco. Het weer hartstikke vol. Nauta en Benedictus doeken mij frisse moed de toekomst in de midden. Toch zorgen zij ook wel mij een beetje weemoed waarom op alle skiernis dit in de koepel leidt. Nadat ik de trendjes omleed, want die zit ik wel wel een goede tijd achter, hè, van mij dan. En ik had altijd naar mijn zin gaan, dus dat is ik wel, dat jouwt ik wel voldoening. Ja, en een nieuwe uitdaging in dat nieuwe zwembad. Dit is wel oud natuurlijk en ja, daar is alles mooi nieuw. En ja, zaten die ijswijzen maken. Ik won gasten loeken als zo'n de opening van de koepen haar een baantjes. Ze hebben er een soort herinnering te lezen. Dat mijn bandje het diploma helle haar voor het zwemdiploma en de benefeestjes natuurlijk. En ik je sociale momenten hier met andere mensen. Er wordt al druk bouwd op het nieuwe zwembad, op het parkeerterrein van de Joeduistige koepen. De verwachting is dat het nieuwe bad nooit de zwemmervakantie opengaat. De zwimmers zijn in elk geval enthousiast en joggen er al naar uit om in de nieuwe koepen te plongen. Ooit er nieuw bad komt, dit bad weer wel een vervanging daar, ja. Super mooi. Ja, echt geweldig. Dus ja, daar zoek ik naar uit. Ja, je van de weekend al gebeken weer te komen, dus dat laatste beloof ik je. En als het echt niet meer kan, ja, dan gaan we er eventueel mee stopje. Maar daarna komen we zeker weg.